toen zich de mogelijkheid voordeed om een betere antenne voor de 13 centimeter band te krijgen, die qua afmetingen wel veel groter is, maar ook wel meer versterking geeft, hebben we dat met beide handen aangepakt. Het is een wat beetje vreemd uitziende slotantenne. Een beetje vreemd uitziend omdat de kabel in het midden eruit komt en hij in zijn geheel aan de zijkant van de mast bevestigd is. Hoe dat precies zit, gaan we even uitleggen aan de hand van de volgende illustratie. Dan komen we toch weer terug op de eerdere uitleg die ik gaf bij de Alford slotantenne. Je hebt een plaat en daarin heb je een sleuf van een halve golflengte. Een verticale sleuf geeft horizontale polarisatie en hier kan je de coaxkabel op aansluiten. Neem je echter geen plaat en coaxkabel, maar neem je golfpijp, dan kan je eigenlijk gewoon de golfpijp rechtstreeks aansturen met het signaal en in de golfpijp dus de sleuf maken. En als je één sleuf kan maken, kan je ook meerdere sleuven maken, want het signaal gaat tenslotte door de golfpijp heen. En als je dan de afstand precies goed hebt en de afstand ten opzichte van het center, vanaf het midden van de golfpijp goed, en de lengte van de sleuven goed en de breedte van de sleuven goed, dus nogal wat voorwaarden, dan straalt dat allemaal, telt dat bij elkaar op, waardoor je een versterking krijgt in het horizontale vlak. Straalt hij dan weg, dus wat minder omhoog, wat minder naar beneden en wat meer in het horizontale vlak. Nogal veel parameters. En hoe ziet dat er in de praktijk uit? Bijvoorbeeld zo. Je hebt de golfpijp en hier is dan een flens aangemaakt, maar je kan daar normaal gesproken rechtstreeks ook een adapter aanmaken waarin je een probe maakt met daar de coaxkabel op aangesloten. De antenne die we nu gebruiken bij PI6 ATS heeft echter een voedingspunt hier in het midden. Dat kan natuurlijk ook, want het blijft gewoon die golfpijp. Dus als die niet alleen hier gesloten is en hier open, maar je is hier gesloten en in het midden voed je hem, dan gaat het signaal die kant op en die kant op. Dus dat maakt eigenlijk verder niet uit. Maar is niet zoveel voorkomend. En toevallig konden we deze krijgen omdat er wat maatafwijkingen waren die we hebben gecorrigeerd. Anders hadden we dat op die manier ook niet gedaan. Hoe ziet de bouwtekening eruit? Dit ontwerp stond in 1991 in Der TV Amateur, een Duits ATV-blad. Het is ontworpen door DC0 BV. En wat we hier zien, dat is de voorkant en de achterkant en hier het zijaanzicht. En je kan ook zien dat de slots die hier dus wat meer naar links zitten ten opzichte van het hart, zitten hier wat meer naar rechts. Dus als je dat achter elkaar denkt, dan liggen de slots dus precies tegenover elkaar. En deze heeft dus 10 van die sleuven en deze heeft er 11. Want hier zie je dat er in het midden iets aan de hand is. Daar wordt een probe in gedaan. Dus vanaf deze kant waar dus daar een slot is hier een connectorgat gemaakt. En aan die connector zit eigenlijk gewoon een kwart golf antennetje. En die straalt dus die golfpijp in die kant op en die kant op. En voor een beetje aanpassing is hier nog een boutje en hier een boutje. En met die bout kan je dus nog de staande golfverhouding wat beïnvloeden. Dus de aanpassing van de kabel hier in het midden. Vandaar dat dus die kabel in dit geval in het midden zit, terwijl je hem ook aan het uiteinde zou kunnen doen. De uiteinden die zijn gewoon allemaal afgesloten. Er zijn passtukken gemaakt van aluminium die er precies in geslagen konden worden. En dan met boutjes konden worden vastgezet. En dit geheel is vervolgens in een regenbuis gezet. En met klemmen die gemonteerd zijn aan de oorspronkelijke armen van het centraal antennesysteem, ondertussen zwaar verroest, vastgezet aan de zijkant van de mast.
In 2008 zag het er zo uit. Dit is het midden van de slotantenne met een rubberen afdek, tulle en doorgang die na een paar jaar wel helemaal vergaan was. De groene coax 6, die met ijzerdraadjes of eigenlijk geïsoleerd draad vastgebonden is, want tie wraps gaan dan ook meestal stuk. Het geheel is een dunwandige regenbuis en de klem ziet er eigenlijk zo uit. Een zijarm die er al op het centrale antennesysteem oorspronkelijk zat en dan met een slangenklem om de buis heen. En de PVC-buis is van boven van onder wel dichtgemaakt met PVC-kappen. Maar hier is aan de onderkant wel een gat ingemaakt. Dat als er water in komt, om welke reden dan ook. En dat bleek dus later door deze opening van de coaxkabel gewoon naar binnen te gaan lopen. Dan kon het er in ieder geval aan de onderkant weer uit. Dus dat is het verhaal eigenlijk van deze slotantenne. Die dus genoemd wordt 2x10. Maar eigenlijk is die dus 1x10 en 1x11. En die geeft een prima versterking. En ditzelfde concept hebben we later ook toegepast op de 6 cm uitvoering. Waar het volgende filmpje over gaat. Wil je het blijven volgen? Subscribe, abonneer en heb je vragen, dan lees ik het graag hieronder.